In NTR Podium vandaag aandacht voor bijzonder muzikaal talent. Namelijk de 4 laureaten van de Dutch Classical Talent Tour and Award. En dat zijn harpist Remy van Kesteren, het Berlage saxofoonkwartet, de pianist Dimitar Dimitrov en het duo Philippens en Van Nieuwkerk. Strakjes strijden zij om 2 uur in de kleine zaal van het Concertgebouw om de Dutch Classical Talent Award. Zo'n award is natuurlijk heel belangrijk voor je carrière, maar de hele weg daar naartoe, het concours, is ook waardevol. Zo kregen ze een beurs om lessen te nemen of masterclasses te volgen, een heel coachingstraject, advies voor het samenstellen van een concertprogramma, heel veel zendtijd op Radio 4 en de kans om zich te presenteren aan een publiek tijdens een tournee langs alle belangrijke concertzalen van Nederland. Voor NTR Podium maakte Jan Kelder portretten van de finalisten. De carrière van harpist Remy van Kesteren lijkt net een sprookje. Summa cum laude afgestudeerd aan het conservatorium. Winnaar van het Nederlands Harpconcours en het Prinses Christina Concours. Overal optreden, tot in Brazilië, Afrika, lovende recensies. En hij is net 24. Wat wil je nog meer? Nou, hij wil veel meer. Geld en roem, dat zegt hem allemaal niet zoveel. Hij wil studeren en heel veel spelen om een nog betere harpist te worden. Ik wilde harp gaan spelen toen ik 5 was. Mijn moeder die luisterde onder andere ook veel Ierse muziek. En in Ierse muziek zit heel veel harp. Dus ik kende die klank al heel erg en dat fascineerde me ook zeer. En mijn moeder die speelde op een dag samen met een harpiste. Ze is geen muzikus, maar speelde fluit als hobby. En ik ging mee om lekker in de tuin van die vriendin te spelen, want die hadden we zelf niet. Opeens hoorde ik die klanken weer die ik kende en die ik zo mooi vond. Vanuit een raam. Ja, dus ik wist niet hoe snel ik daar naartoe moest gaan om nou eens te zien hoe dat eruit zag. En toen kwam eigenlijk voor het eerst het geluid en het beeld bij elkaar. En zag ik de harp en toen wist ik zeker, dit moet ik gaan spelen. Ik heb eigenlijk nooit bewust de keuze gemaakt om mijn geld te gaan verdienen met harp spelen. Het ging eigenlijk heel natuurlijk. Ik wilde gewoon muziek maken en dat was eigenlijk vanaf dat ik baby was al duidelijk. Ik ging alle geluiden namaken die ik om me heen hoorde. Van auto's tot bandjes die opstonden. En ik speelde gewoon altijd. En ook het concert, dat begon al vanaf dat ik een jaar of 10 was, toen ik naar het conservatorium ging. In de jong talentklas. Ja, daar zaten meteen al concerten bij. Dus dat werd dan heel natuurlijk iets. Een natuurlijk onderdeel van mijn leven eigenlijk. Het werden natuurlijk steeds meer. Maar er is nooit een moment geweest dat ik er bewust voor gekozen heb of zo. Nee, het was gewoon... Het is gewoon zo. Ik heb heel hard gestudeerd. Zeker heel ver over die 10.000 uren grens waar je wel eens over hoort heen. Maar er zijn zeker ook periodes geweest dat... was ik 15, 16, dat vond ik het ook wel even heel interessant om uit te gaan. En ik ben ook heel blij dat ik dat ook heb gedaan. Want je ziet wel eens muzici die zich echt hebben opgesloten en alleen maar de 4 muren van hun studeerkamer kennen uit hun kindertijd. En dat lijkt me toch niet goed. Toch, de muziek die je speelt, eigenlijk alles wat muziek is, dat is een verhaal vertellen. En daar zit voor een heel belangrijk gedeelte natuurlijk je eigen verhaal aan vast. Naast het verhaal dat de componist heeft. Maar wat moet je vertellen als je het enige wat je kent, je 4 muren van je studeerkamer zijn? Ik heb vandaag een hele drukke dag. Eerst natuurlijk studeren, zoals ik elke dag doe. Gemiddeld studeer ik zo'n 6, 7 uur per dag. Vandaag wat minder tijd voor, want er staat heel veel op het programma. Straks naar Discutabel toe. Daar zit ik in het panel. Dat doe ik sinds kort maandelijks een keertje. En hartstikke leuk om naar muziek te luisteren en samen met andere deskundigen daarover te praten. Radio 4. NTR. Discutabel met Hans Hafmans.
Goedemiddag, van harte welkom bij Discotabel. Aan tafel Remy van Kesteren, harpist, en Bjelle Lutmer, muziekjournaliste. Welkom beiden. We beginnen in oude tijden in de barok met Händel. Remy, komt het aan bij je? Weet je wat? Ja, ik vind het wel mooi, majestueuze muziek. En groot neergezet. Mooie orkestklank ook wel. En de zanger is een zeer grote virtuoos, zou ik zeggen. Die gaat alle kanten op. En dat ontzettend knap. Ik ben persoonlijk iets minder van zo'n heel breed vibrato. Maar het werkt wel. Ik ben heel blij dat ik heel veel met vrienden ben gegaan, heb gesport, heb gedanst, wat dan ook. En dat probeer ik nog steeds te doen, te leven. Want als je niet leeft, dan is er 1, lijkt mij helemaal niks aan. En 2, ga je dat ook missen in de muziek, denk ik. Om 2 uur het Harpfestival. Ik heb een bespreking met de zakelijke leiders van het festival. Het Dutch Harp Festival heb ik zelf in 2010 opgericht. In 2012, want het is elke 2 jaar, was de tweede editie. Nou, het is in die tijd enorm gegroeid. En nu volgend jaar en het jaar daarna staat het weer op de planning. En inmiddels is het een behoorlijke organisatie geworden en het festival ook flink uitgebreid. En mijn voorstel was om voor nu... Vandaag bespreken we op het festival wat het nieuwe festivalbeeld gaat worden. We hebben een idee. Het nieuwe festival gaat over verhalen vertellen vanuit de oude rol van de harp. Als verhalenverteller, de minstrelen, de barden die door de wereld trokken om daar de mooiste verhalen te vertellen. Nou, en die oude rol van de harp willen we eigenlijk naar nu plaatsen. En we gaan het hebben over hoe we dat het beste naar de buitenwereld communiceren. Er ook wel dagen tussen dat ik flink de pesten heb in dat instrument. En dat ik niet wil meewerken en dat ik helemaal geen zin heb. Er zijn ook echt wel eens dagen dat ik even niet studeer. Maar die zijn wel zeldzaam. Want meestal... je moet gewoon door ook. Je moet de discipline hebben en je weet dat je dingen concert hebt. En je wil inderdaad een bepaald niveau bereiken. Namelijk het beste wat je kan. Dat is helaas oneindig. Dus wat dat betreft, het is nooit genoeg. Dat is wel eens lastig. Om 6 uur ga ik naar het muziektheater. Dan heb ik een ontmoeting met Hans van Manen. Je mag gewoon horen wat je me allemaal kan laten horen. Ik ben ontzettend nieuwsgierig. Ik vind het zeer spannend. Ja. Hans heb ik vorig jaar ontmoet. En sindsdien zijn we eigenlijk in contact gebleven. En op een gegeven moment vroeg hij mij of ik samen met hem een ballet wilde maken volgend jaar in 2014. Met een harp op het podium en dans omheen. Nou ja, een ongelofelijke kans natuurlijk. En we gaan muziek uitzoeken samen. Kijk hier. Aan deze kant kan je het zien. Ja. Aan de andere kant, die 7 pedalen die staan via een buis in contact met deze schijfjes. En als ik te druk, dan gaan die draaien. En dan krijg je een andere toon. En dan wordt Prachtig. Kun je zo gebruiken. Kun ik zo doen. Ja, zo'n schitterend stuk is dat. Schitterend. Prachtig.
Ik heb niet het gevoel dat mijn leven echt veranderd is. Nee, dat het misschien geconcentreerder is geworden. En dat ik nu, waar ik vroeger heel veel sportte ook en heel veel met vrienden dingen deed. Ja, dat kan steeds minder. Gewoon door je agenda en door de dingen die je moet doen. Maar ja, het voelt zo natuurlijk. Dit is gewoon mijn leven en dit is wat ik wil doen. Dus ja, dat is eigenlijk heel organisch. Zo gaat dat mee. Er gebeurt natuurlijk veel tijdens dit concours, maar wat is het belangrijkste wat het jou heeft opgeleverd? Het fijnste is natuurlijk dat je gewoon heel veel kan spelen. Ja, de 10 concerten is gewoon een hele mooie kans om echt een avondvullend programma te spelen. En vooral met de harp. Want anders kan dat niet. Nou ja, het kan natuurlijk wel. En ik heb concerten door het hele jaar. Maar het is eigenlijk maar weinig dat je een hele avond de tijd hebt om mensen te laten horen wat je met zo'n harp allemaal kan. En dat het echt boeiend is. En het traject heeft ook zo'n naam opgebouwd dat het eigenlijk doorgaans overal vol zit. Dus ja, dat is natuurlijk een geweldige kans om mensen bij een lurf te pakken en laten zien wat de harp in huis heeft. Ja, en dat ze weten echt nu wie Remy van Kesteren is. Ja, dat helpt zeker mee. Ja. Ja, en alle aandacht omheen is natuurlijk is heel goed.